In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. We gaan weer even naar de staatssecretaris, want die gaf aan waarom er nu pas daadwerkelijk gekeken gaat worden in Nederland naar het hoofdlijnenakkoord rond Enya. Staatssecretaris Van Huffelen. Inmiddels hebben wij het bestuurlijk hoofdlijnenakkoord ontvangen. Dat hebben we ontvangen vanuit Curaçao en Sint Maarten. Met ook de beoordeling van het CFT daarbij. Ik ben natuurlijk ontzettend blij dat de partijen eruit zijn gekomen. Ik ben ook blij dat er een positief advies is van het CFT. Met natuurlijk wel een aantal thema's en vragen daarbij. En dat betekent nu dat het aan ons is, onze experts, om dit hoofdlijnenakkoord te bekijken. Dat gaan we zo snel mogelijk doen. Want wij willen natuurlijk zeker weten dat we ook met dit akkoord kunnen instemmen. We gaan experts vanuit Nederland zijn aan de slag, nemen ook contact op met de technische commissie op Curaçao om nog vragen te stellen. En als het dan vervolgens door ons ook als degelijk en deugdelijk wordt beoordeeld, voldoende realistisch en duurzaam, dan zou dat ook betekenen dat we voor Curaçao, want voor Sint Maarten was het al een meerjarige herfinanciering kunnen afspreken van de COVID-lening met de lage rente. En dat geldt dan ook in vanaf het moment dat wij het voorstel hebben ontvangen. Zo binnen enkele weken een uitslag te kunnen geven en legde ook uit dat eerder Nederland geld had aangeboden om te lenen, maar dat Curaçao en ook Sint Maarten ervoor hebben gekozen het op deze manier, dus zonder lening van Nederland, te regelen. Het feit dat Nederland nog niet eerder het hoofdlijnenakkoord heeft gekregen, lag aan het feit dat Curaçao en Sint Maarten snel tot een akkoord wilden komen. Nou, nog even verder met de staatssecretaris, want ik stelde haar de vraag in hoeverre het daadwerkelijk een zorg is dat er wellicht in een nieuwe coalitie een partij aan de macht komt die helemaal niks met Antillen heeft, zoals onder meer de PVV altijd heeft aangegeven in haar partijprogramma. Of het waar is of niet, dat weten we niet, maar in ieder geval zegt de staatssecretaris dat het zorgelijk is dat er dadelijk wellicht een partij aan de macht komt en iets te zeggen heeft over het Caribisch deel van het Koninkrijk, terwijl ze daar niets mee hebben. Ik weet niet of u het kunt antwoorden, maar ik wil hem wel aan u stellen. Het geldt niet zozeer voor Curaçao, maar ook voor de andere eilanden. Naarmate de coalitieformatie in Nederland doorgaat, wordt er meer en meer gezegd van, ja, als we dadelijk afspraken nog open hebben staan met Nederland, dan kunnen we wel eens van een koude kermis thuiskomen als de PVV die staatssecretariaat krijgt. Nou gaat u niet over de volgende regering. Maar de angst die er bestaat, we hebben natuurlijk op Curaçao misschien wat minder dan op Aruba, waar ze natuurlijk een langer conflict hebben over die rente. We hebben het hier dat met Enya, ook bij de andere eilanden geldt. Hoe groot is de kans dat een opvolger van u, van een wat rechtsere partij, stopt met alle overleggen en gewoon daadwerkelijk beslissingen neemt die heel nadelig zijn voor de eilanden? Nou ja, die kans is er natuurlijk. En ik kan ook niet helemaal overzien inderdaad hoe dat eruit komt te zien. Maar het is wel zorgelijk om te zien dat er partijen zijn die inderdaad in hun verkiezingsprogramma's veel minder positief over de relatie met het Caribisch gebied zijn. Dus ik hoop vooral nog in de weken/maanden die mij gegeven zijn, zoveel mogelijk te kunnen regelen samen met de landen, samen met Caribisch Nederland. Omdat ik het heel erg gun aan de mensen die daar wonen. Die wonen bij jullie op de eilanden, dat wij voor hen nog zoveel mogelijk kunnen doen om economie te stimuleren, armoede aan te pakken, landspakketten uit te voeren, hervormingen, enzovoort. Dus ik zal alles eraan doen om dat nog in de komende weken en maanden, en hoe lang het precies gaat duren weet ook helemaal niemand natuurlijk. Althans, misschien de partijen die aan het praten zijn, maar ik in ieder geval niet.